Welly, kom. Voor je YouTube kanaal. Zeg Fakka boys. Fakka. Kom hè. Zeg iets tegen de camera. Oké, dan niet. Kom dan. Oké, Welly. Voor jouw eigen viewers ga je weg. Welly, je eigen mensen ga je weg. Wat heb je te zeggen tegen je fans? Je fans. Jullie zien hoe Willy kan. Ah, kijk. Dit is de beste. Subscribe to my channel. Jullie weten wat het is.